Droomtheater. Dromen is theater. Theater is dromen. Het donker vult de kamer, vult de zaal. Het theater van het dromen neemt een aanvang. Het doek gaat open. De droom die theater is, begint. Opgelet, aandacht, verwonder. Ogen en oren gaan anders open. Zo zag of hoorde je nooit. Spannend is het theater van je dromen. De droom die theater is. In dit theater wervelt een dans. Een snaar wordt aangeslagen. Raakt een snaren ons. Woorden zijn op weg naar harten. Naar jouw hart. Naar harten van jouw vrienden en vriendinnen. In dit droomtheater komen kinderlach en kindertraan thuis.